En een walkman. Dat was ongelooflijk. Ik kreeg een bloedneus spontaan. En mijn vestje die zat dus helemaal onder hier. Ik doe het niet. Ik durf het niet. Help! Welkom in deze nieuwe vlog. Hey, wat gaan we doen vandaag? Vandaag gaan we optreden in een nieuw tv-programma Spaanders. Het is wel een bijzonder optreden. Ja, we gaan geen nieuwe liedjes zingen, maar we gaan oude kinderen of kinderen liedjes zingen. Want we gaan het titellied zingen. En Haha, je vader en Op een onbewoond eiland en de tune. En met special guests. Wist je dat al? Ja. Weet je, wie komen er dan? De solisten van de liedjes. Hoe oud zullen die inmiddels zijn? Weet ik niet. Ik ben wel oud. Ik ben wel oud. Een opetje is een oma. Jongens, veel plezier en ik zie jullie straks. Hè? Dankjewel. We gaan een feestje van maken. Hè? Ja. Spannend om het titellied sowieso te zingen, want het is vrij hoog. Ik denk dat het titellied samen met Onbewoond Eiland en Waanzinnig Gedroomd toch misschien wel het bekendste lied is van kinderen. Je weet wel met die vlokken schaam, mijn buik en schouders te versieren. Het is toch iets wat altijd terug blijft komen in mijn leven en ja, ik heb het gewoon omarmd. En je schaamt je er niet voor. Ik schaam me er niet voor, nee. Want ik zie wel eens op YouTube de comments dat mensen zeggen, oh, je zou maar dat lied gezongen hebben vroeger als jong meisje. Ja. Ja, dat was ik. Ja, ik kreeg gelijk te horen van jij gaat hem zingen. Was ik wel even in paniek, ja. Ik heb eerst afgebeld. Ik heb de dirigent gebeld, gezegd, Mayel, ik doe het niet. Ik durf het niet. En toen, 5 minuten later, heb ik er teruggebeld van, is hij er nog? Want ik doe het toch wel, want ik denk dat ik anders later spijt ga krijgen. En nou, ik ben blij dat ik het gedaan heb. Help, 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 help. Hoe kijk jij terug op toen? Ja, hartstikke leuk. Ik heb er 3 jaar in gezeten, 2, 3 en 4. Veel solos gezongen. Onder andere ook iets wat niet zo heel erg lekker lag, namelijk Jongen op Ballet. Maar dat het moderner en anders kan gaan, dat schijnen ze steeds te vergeten. Word je er nog vaak aan herinnerd? Dat heeft tot op lange, hoge leeftijd heeft dat zich afgespeeld, inderdaad. Ja. Met name tijdens studententijd was dat schering en inslag. Als er gezongen moest worden, moesten Mark en ik altijd naar voren. Moest vanmiddag bij de dokter zijn, spuitje antigriep gehaald. Ja. Ja, en je zag de kinderen net binnenkomen. Wat ging er door je heen? Alles. Ja. Alles kwam terug. Ja, je was gewoon weer 11. En ik heb nu die nieuwe dirigent van Kinderen voor Kinderen gesproken, die Michiel. Oh, hij zit hier. Dat is maar goed, hè? Het had ook helemaal fout af kunnen lopen. Dit liggen. Ik heb een bril op. Gaan we doen? Het leren. Je moet een beetje stil zijn, want anders bij de opname. Mimi tussendoor en dat is niet goed, dus moet heel stil zijn. Heel goed. Dus Michiel, hij begeleidt kinderen of kinderen? Ja, kinderen. Ja, kijk maar wat je wil, middag, morgen. Ben je van de studio? Ja, het is echt prachtig. Maar ook echt harde muziek. Harde muziek, ja. Hoe klinkt de band? Heel vet. Cool is dat, hè? Met live, ja, live band. Alleen wel een beetje hard. Ja. Jullie gaan opkomen door de deur. Jullie gaan splitsen. Eén rij naar deze kant van de tafel en één rij naar deze kant van de tafel. Wat wil jij eigenlijk met die camera? Hoe is het voor jou die kinder of kinderliedjes spelen? Om te spelen? Ja.
Ja, wel best wel sentiment. Ik heb het dus lang gedaan met Babette Lawaai en met Ronald ook. Maar toen had ik op een gegeven moment heb je er ook schoon genoeg van. Maar nu ik het hoor, vind ik het weer hartstikke leuk. Meen ik hoor, echt. Het is echt gezellig. En ze doen het goed, de kinderen ook. En ze gooien altijd stokken naar mij. Om dat te spelen. Ik ben de rapper avant la lettre. En een walkman. Dat was ongelooflijk. En ik zie mezelf nog dat kleine propje maken. En woef, zo in de haard. Belachelijke Sinterklaaslijstjes. U bent natuurlijk eigenlijk ook een kinder voor kinderen legende. Nou ja, laat ik het zo zeggen. In ieder geval dat ik niet Sinterklaas ben en dat ik geen tent kan opzetten. Precies, ja. Ja, en toch wel een strenge vader ook. Ja, ik heb van kinderen voor kinderen de leukste. De presentatie is oké, maar het leukste heb ik gevonden de scènetjes samen met Aartie Dijkmeester. Kom op! Wat is dat nou voor drukte? Hou je even stil, ik kan je moeder niet verstaan. Ik zei, wat is dat nou voor drukte? Ja, altijd staat die jongen onder de douche als ik haast heb. Ik krijg er een punthoofd van. En anders is hij überhaupt nooit onder die douche te tremmen, die vogel. Ik vind dit wel een aanleiding om weer eens te kijken welke nieuwe liedjes er zijn. En of het genre ook veranderd is. Ja, doe maar. Nou, leuk. Het is ongelooflijk wat die kinderen kunnen, hè. Ik ben benieuwd of die kinderen nu, als ik bijvoorbeeld eens bij een repetitie zou zijn, of ze het nou veel sneller al die dansjes kennen. Dat denk ik wel. Hoe hey, hoor je klinken met de band? Best goed. Ken je de liedjes eigenlijk? Ja, ik ken ze wel al, ja. Welke vind je het leukste van de drie? Onder het eiland denk ik wel. Oh, ja. Heb je op je brood? Kaas. Drie broodjes met kaas? Nou, ik doe tussen kinderen. Maar dat is gebarentaal. Ja, gebarentaal. Oh ja. Nou, dat speel je heel snel. Hè? Oh shit hier. Dus, ik was een beetje in paniek. Hart en val. Maar toen dacht ik, oh ik ben er. Oh, het gaat helemaal fout. Maar toen was ik dus met de train het gewoon heel goed. En daar was ik gewoon heel blij mee. Ja, alleen er komt daar natuurlijk ook nog publiek. Dus misschien gaat het dan weer een beetje. Om een lang verhaal kort te maken, het ging goed. Hoe vond je het met die oude solisten van vroeger? Wel grappig, maar je ziet wel dat ze echt op vroeger lijken. Ja, heel erg. Wat is het leukste van die drie? Titeliet. Dat is wel grappig, hè? Dan zou je nu eigenlijk niet meer zo snel zingen, denk ik, of wel? Nu worden onze haren gedaan, nog even beter. En dan gaan we ze beginnen en later komen wij dan op. Heb je er zin in? Ja, heel erg. Welk liedje vind je het leukste om te doen? Ik denk ook Haaien Vader. Ja. Is niet jammer dat er niet een nieuw liedje bij zit? Nou, het gaat ook meer om de geschiedenis van Kinderen voor Kinderen. Dus het is wel leuk dat het dan wat oudere liedjes. Ja. Welk liedje van de nieuwe plaat had je bijvoorbeeld graag willen doen? Nieuwe album? Ik denk een van de ballads. Wat is jullie favoriet van het nieuwe album? Een nieuw album? Ik denk wel Thuis op de Vaar, omdat we samen het hele liedje zingen. Dat vind ik heel erg leuk. Dus zingen jullie samen? Ja. Wat is jouw favoriete liedje van deze CD? Ik vind Gadverdamme wel leuk. Ja. Waar ruikt het daar dan? Ja, poep. Ik hou wel van snoep. Ik ook. Niet van snoep, wel van poep. Nee, ik ga een dilemma op dinsdag.
lastig. Als je in een lift naast iemand staat, moet je er heel dicht tegenaan staan. Oh. Of als je de sieraad ziet, probeer je het af te pakken. Oh. Ik sieraad en dan afpakken. Ja? Ja. Jij? Ja, ik vind het allebei heel ongemakkelijk. Dat weet in de reacties wat jij kiest. Ja, heel erg. Ja. We gaan zo meteen optreden, dus we moeten even onze stembanden helemaal opwarmen. Het. Heel goed. En net voor de optreden kreeg Hugh een bloedneus. Ja, ik kreeg een bloedneus spontaan. En mijn vestje die zat dus helemaal onder hier. Toen allemaal paniek, paniek, paniek. Alleen toen, en er was ook nog bloed, dus ja, toen kon je niet zo heen. Schrok je ervan? Ja, heel erg. Ik dacht echt dat ik er niet op, zeg maar. Ja, oh, je dacht gelijk aan het optreden, ja. Niet aan jezelf. En mijn vestje zat dus helemaal onder, dus iedereen moest zijn mouwen opstropen, omdat ik dat ook had. Oh ja, zodat je allemaal weer hetzelfde had. Ja, oh, ja. Ja dus. En het is goed gekomen, dus de show must go on. De show must go on. Bedankt voor het kijken. Doe een duimpje omhoog. En vergeet niet te abonneren. Doei! Doei.